fijnste stukje van je lijn. Dat is de kogel, dat is de kogel. Want ik ben een echte brandweer. En hoor ik hoor, en hoor ik zo. Die achter de kogel zo. Het schoonste stukje van de lijn. Dat is de kogel dans alleen. Het vaste noten, dat ouderwetse schas. Dat niet te lang nog zie met een tekstje op de klas. Een beetje op de klonkel, een lekker mesgeweer. Wat niet dat in Tirol, met die of onkelijk is weer. Een schoonste van de lijn. Dat is de goal, dat is de goal. Want ik ben een echte brandweer. En hoor ik hoor, en hoor ik zo. Die achter de kogel zo. Het schoonste stukje van de lijn. Dat is de kogel dans alleen. Het zijn die bolbers en huilen in de schans. Dan wordt de witte vlarissen, dat zwart is als ze had. Al tot de chapotte is een mee aan de koers. Maar al ik het nog onkel doen, dan wil ik niet echt koers. Het grootste stukje van de lijn, dat is de goal, dat is de goal. Want ik ben een echte brandweer. En hoor ik hoor, en hoor ik zo. Die achter de kogel zo. Het schoonste stukje van de lijn. Dat is de kogel dans alleen. Dat is de kogel dans alleen. Vrienden van de koorcollega, van harte welkom op onze 49e zitting van de koorcollega. Ik wil een bijzonder dank voor uitspreken naar onze ereleden Roel Fabus, Wil Ritsen met zijn vrouw Annette, erelid John Albers met echtgenoot Bonnie. Dan onze hoes. Zoals die willen zeggen, firma's naar verenigingen. Is eerst ons eigen APK. Ook een AIPK, onze oude jeugdmensen. Van harte welkom. Natuurlijk, Hermanie Sint-Augustinus, die is volgende week met de receptie weer gewoon muzikaal voor begeleiden. Ook leuk dat je hier zit. Links in de hoek, Louise Manslu, die hier jaren van de partij zijn. Zo dat je er wel zit. Gewoon van de verenigingen, van de shortvolger met Prins Ben de Eerste. De Stadsvastelavondvereniging, de Vlagense met Bas de Eerste. De Bulen met Prins Jurgen de Eerste en Prins Christian de Eerste. Onze vriend uit Neerbeek, de doorzetters, met prins Tom de Eerste en prinses Safira de Eerste. Van harte welkom. Onze vriend uit Sittard, de Kempernazen, met prins Sven de Eerste. Een bijzonder welkom ook, en dan moet ik even spieken dat ik het goed zeg, want ik vergeet het altijd, de rood-wit gouden handdruk. Zo dat je er zit, man. Ook wil je alle sponsoren bedanken, die wat je op de beamer kunt zien.
En iedereen in de zaal die ik vergeten ben, allemaal van harte welkom op onze zitting. En ik ging zo een meneer te horen van dat ik heikleut is natuurlijk ben vergeten. De prins Willy de Veer. Het legergeluid is tot vandaag verzorgd door Luc en Max van de Tommy Groep. Voordat we gewoon beginnen met de zitting, eerst even nog een kleine veiligheidsinstructie. Stel dat er gaat zo gaan gebeuren, dan hebben we een aantal uitgangen. Hiervoor aan de linkerkant is dat niet naar binnen zit gekomen. Dat is achter in de zaal, ook aan de linkerkant en helemaal aan de achterkant kunt je ook zo toe gaan. Maar laten we hopen dat dat niet gaat gebeuren. Ik ga ze aan je voorstellen allemaal. En als de prins even een beetje aan de kant wil staan, we gaan eerst beginnen met de jeugddansmuziekjes. En ik ga nu met het kleinste beginnen. Destiny, Romy, Lucius, Angie, Britt, Esther, Zoe, Jana, Willy, Anne. Dat zijn de dansmuziekjes voor ons. Dan hebben we vandaag een nieuwe ceremoniemeester gevonden. Ook immers van het AIPK, Thijs Jacobs. Dan zijn helemaal weggedrukt, kom eens naar voren. Dat is onze adjudant van onze jeugdprins, Dilano Kremers. We gaan niet de rood zelf even voorstellen. En dan beginnen we met Wil Scholz. Onze jubilaris, Jos Kniekes. Onze penningmeester, Erik Meens. Ons nieuwe lid, John Vissers. Onze oude jubilaris van vorig jaar, Jan Baes. Onze voorzitter, Richard Bolthuis. De secretaris, Han Bakker. En natuurlijk die nerven, kom eens even hier staan, man. Jeugdprins, Sam de Heeste. Sam, doe eens even die liefde. Van kleins af aan mag ik vastgelovingspas. Dat hou ik zeker dit jaar vast. Als jeugdprins van de krankkleder. Ik sta er heel veel aan en zou ik willen zeggen, krankkleder tegen, krankel alle. En eerst natuurlijk nog voor een paar uurtjes onze grote prins Milan de Nation. En natuurlijk onze president van de Kronkelaren, Ron Mols. Goed, wil ik vragen om een Pietermars als afmars voor de dansmariekes. Ik zag juist al van de jubilaris en Jos komt naar voren. Iedereen kent Jos Kneepjes, maar niet als Kneepjes, maar als de knap. De knap is een normaal goed gelijk. En de knap, zo wie we hem altijd noemen, heeft het hart op de goede plaats zitten en hij heeft heel veel voor de vereniging gedaan. Als ze met Jos gaat afsprutsen, dan hoeft ze er nou eigenlijk niet meer naar om te kijken. Maar we zijn altijd gewend. En zelfs met hem bellen. Wie is er met hem? Heb je geregeld, maar bij Jos is dat niet zo. Jos weet bij Jos de fruitschelkjes maken samen met ons, maar dat zorgt ervoor dat er spullen, het fruit en gaat lekker zin komen. En dat is ja, gewoon geweldig. En als het zoiets is, zijn we alles voor. Daarom zit er ook een waardencommissie. En dan, ja, dan wordt in een oude winst zeg maar een klein beetje. Ja, als we op die altijd die makers kijken. Jos, dat is heel veel gedaan voor de vereniging. 2 keer 11 jaar. Ja, dat zitten er maar een paar nog hier in de vereniging. Ze heeft volgens mij een Jan Baes. Maar daar hoort ook. En daar hoort op de eerste plaats bij een ketting. En ik wil de voorzitter vragen
om die oude ketting af te doen en die nieuwe ketting op te doen. En ik zou de secretaris even willen vragen om te assisteren. Goed! Ja, zijn natuurlijk, dat is een nieuwe ketting. Jos, natuurlijk heb ze een nieuwe ketting om, maar dan moet je ook gaan hebben voor de inwendige mies. En vooral die gewoon gaat overhandigen. En dat ook dat het de first dance functionaliteit, daar is het ook nog van. Ik wil Richard even vragen om ook het voor de inwendige mies voor Jos te zorgen. Ja Jos, ik weet dat ze toch van heel. Ons jubilaris, Jos Knikkers. Het schoonste stukje van je leven, dat is de kool, dat is de kool.